Van Wijnen liet er geen gas op groeien. Onder wetterwil op het Jereveen wordt in heeg tempo tolverbunden groenkleer maken voor de bouw van de nieuwe huizenfabriek. Het bedrijf is al een periode dwaande met prefabriceerde huizen. De coronacrisis van nu is voor de directie geen reden om de investering uit te stellen. Ja, we zitten in een coronacrisis. Maar we zaten ook in een wooncrisis. Dat zijn we misschien alweer vergeten. Dus wij zien de coronacrisis als een ding met heel veel impact. Daar moeten we niet omheen draaien. Er komt nog heel veel achterweg. Maar uiteindelijk gaat hij wel weer voorbij. En blijven we de wooncrisis houden. Dan is er gewoon 1 miljoen woningen nodig in Nederland die geleverd moeten worden. En daar willen we als Van Wijnen een stevige bijdrage in leveren. De gemeente Jereveen is nu al grutsk op het nieuwe huizenfabriek. Van Wijnen had over 2 jaar verschillende locaties nodig voor prefabriceerde proefventen. De gemeente Jereveen wil er graag om meewerken. We hebben in Heerenveen een aantal locaties aangewezen waar we echt kansen zien voor Van Wijnen. Dan praten we bijvoorbeeld over Heerenveen Noordoost, maar bijvoorbeeld ook de stadionplot. En we hebben bijvoorbeeld nog ruimte op Squatterwort. Het nieuwe fabriek komt on grut vaarwater en zal werk bieden ons aan 200 mensen. Het gaat om nieuwe werkgelegenheid. De vestiging op een gebied dat de roots van Wijnen is, bloot gewoon bestaan. Garredijk is een hele belangrijke plek voor Van Wijnen. Van Wijnen Noord is daar ontstaan. Het bouwbedrijf zit er nog. De timmerfabriek zit er nog. De materieeldienst zit er nog. Dus nee, we zijn nog niet zomaar weg uit Garredijk. Dat gaat dus ook niet van plan. In Nederland binnen de komende jaren honderdduizenden betaalbare nieuwe wenten nodig. En het Jereveen en omkrieten had verlet van zulke wenten. Zeker als de lelielijn trogit. We zien natuurlijk in Nederland een groot woningtekort. En niet alleen in de Randstad, ook hier in het noorden. En er zijn ook natuurlijk ontwikkelingen. Denk aan de lelielijn, maar ook het thuiswerken. Als gevolg van corona gaan steeds meer mensen thuiswerken. Ja, en wat zou het dan mooi zijn dat die mensen ook hier in het noorden komen wonen. De officiële eerste peel gaat al takkenmannen de groen in.